Bij dierenpension en asiel Adventure zorgen ze ook dat volle meer mensen als oors tijdens de coronacrisis een beest adopteren. We zien dat er veel meer dieren geadopteerd worden. Zowel honden als katten. We doen hier voornamelijk de katten en de kittens. En we zien toch wel dat er veel meer interesse is in kittens en in katten. Op het moment dat mensen meer thuis zijn en meer tijd ervoor hebben. We hopen natuurlijk dat mensen meer interesse krijgen. Maar we zijn er wel een beetje bang voor dat het echt een piek is. En dat straks de markt verzadigd is, zeg maar. En dat we dan juist meer met dieren blijven zitten. En dat dan vooral ook de oudere dieren het moeilijk krijgen. Wol kan er een risico zitten aan de adoptie van de toekomst. Voor de katten zien we niet een heel groot risico, omdat katten die kunnen zichzelf wel goed redden. Maar voor de honden zien we wel, vooral in de toekomst, een potentieel risico ontstaan. Zoals bijvoorbeeld honden die niet zo goed geleerd hebben om alleen thuis te zijn. Stel dat de baas dan straks weer aan het werk moet, dat het weer normaal gaat worden. Dat er daardoor wel wat problemen ontstaan en dat er dan misschien ook nog wel wat meer honden in de asiels terechtkomen. En dat zouden we heel erg jammer vinden. In de zomervakantie vernam het asiel net volle verschil in vergelijking met vorige jaren. We hebben natuurlijk ook een pension. Daarin zien we wel een grote daling in het aantal pensionovernachtingen. Maar qua asiel gelukkig niet heel veel. Geen dieren die op straat worden gezet of iets dergelijks. Dus dat is positief.